Oh, we waren nog wat. Een kokosmilkshake. Gestolen van de McDonald's. De varen. Een dief. Hey, waar zit dit sloot? Nog even? Ja. Het is een dief, hè? Varen. Nou, heeft de McDonald's aan de kokosnoot bedacht? Hè? Heeft de McDonald's aan de kokosnoot bedacht? Ja. Nu. Dus, we gaan nu naar een groot gat. Ja, we zijn net wezen eten met een groep. En het was hartstikke vies. Ja, en we hebben dingen gegooid. Hey, wat is die Oké. weer zijn? Kom, we gaan! Ja, en we gaan naar het grote gat. Ga je nou filmen? Ja, mag wel. Ben je nou aan het filmen? Ja. En dit is het einde van de video. Nee, Oh my god, ik ga het